Dirk, we hebben je net horen praten. Je hebt gesproken met deelnemers aan de dialoog, Den Haag Dialoog. Je hebt gesproken met de begeleiders. Het is als afsluiting van de Dag van de Dialoog in Den Haag. Heel kort, hoe was het gisteren? Het was heel mooi. Wat er eigenlijk gebeurt met zo'n dialoog is dat mensen een beetje open gaan. En wat een van de redenen is waarom wij het in een stad moeilijk vinden om het met elkaar te rooien. Van allerlei kleuren en van allerlei herkomst en van allerlei overtuigingen. Is omdat we ons ook daarin opsluiten. En de dialoog is eigenlijk een breekbaar breekijzer om mensen open te maken naar elkaar toe. Nou, en dat heb ik ook in de gesprekken waar ik zelf bij zat gezien. Dirk, ben je het met ons eens als wij zeggen dat dialoog ook veel onwetendheid kan wegwerken en mensen dichter bij elkaar kan brengen? Absoluut, absoluut. Dus een van de kunsten in het gesprek is dat je de ander moet kunnen bevragen. En ook open moet kunnen bevragen op waarom doe je het eigenlijk zo? Of ik heb het altijd zus en zo gezien, maar kun je me eens uitleggen hoe zit dat? En dus de vragen, is de kunst om elkaar te bevragen is een kunst die wij weer opnieuw een beetje moeten leren. Gisteren hoorde ik een zin uit een gedicht waarin gezegd werd zonder in de ander te verdwijnen. Hoe geef je dat weer? Wat betekent dat eigenlijk? Als je wederzijds respect hebt, eerbied voor elkaar, maar toch zonder in elkaar te verdwijnen. Wat betekent dat eigenlijk? Dat betekent dat als je met elkaar in dialoog bent, je ook afzonderlijke individuen blijft. Dus dat is de spanning die er altijd is. En die spanning maakt ook dat contact überhaupt zo mooi kan zijn. En daar zit altijd de spanning in. En dat geldt voor liefde in sterke mate, maar voor een contact tussen buren in mindere mate. Dat je elkaar opzoekt, maar ook elkaar moet respecteren in het anders zijn. En de meest nabije relatie moet leren om dat respect op te brengen. Om je niet in elkaar te willen verliezen. Dan hadden we Den Haag gisteren. Wat gebeurt er morgen? Morgen is het zondag. Dan gaan we eerst maar eens uitrusten. Maar maandag gaan wij bij elkaar zitten. Of misschien dinsdag gaan we bij elkaar zitten. En dan gaan we echt nadenken. Niet alleen hoe we het volgend jaar in november gaan doen. Maar ook hoe we door het jaar heen gaan woekeren met de talenten die we hebben gekregen. En dat zijn onder andere een bestand van tussen de 40 en de 50 mensen die zijn getraind in het leiden van dit soort gesprekken. Nou, wij hopen dat we die ook door het jaar heen op andere plekken in de stad kunnen inzetten. Misschien belt Bert van Alphen me maandag wel en zegt: kun jij niet een dialoogbegeleider sturen om een gesprek tussen het college van burgemeester en wethouders te leiden? Je weet maar nooit, maar het zou kunnen. Er zijn grote bedrijven die steeds meer ontdekken dat je leiding kunt geven door met elkaar in dialoog te zijn. Nou, ik denk dat wij in deze stad die leiding nodig hebben. En daar willen wij aan werken. Ik hoorde gegeven ogenblik de vraag werd gesteld aan de wethouder. Gaan politici wel eens met elkaar in dialoog? Is er ook een grote behoefte bij die groep? Ik denk het eigenlijk wel. Ik denk eigenlijk, als je naar alle impressies kijkt van de gesprekken, van de dialooggesprekken die er hier in Den Haag zijn gevoerd, vandaag en gisteren. En je ziet dat hoe mensen blij zijn, dat het is toch een soort harnas. Het harnas van de discussie wordt afgelegd. En ze eindelijk ook echt iets van zichzelf kunnen laten zien. Een politicus is ook een mens. Het is belangrijk om inhoud op te zoeken. En het is ook belangrijk om je eigen overtuigingen ook af en toe weer te bevragen. Nou, daar heb je dialogen voor nodig. Anders doe je geen nieuwe inzichten op. Dialoog, algemeen, brengt mensen gewoon dichter bij elkaar. Brengt mensen dichter bij elkaar. Men gaat elkaar beter begrijpen. Als je praat in een stad zoals Den Haag, waar verschillende culturen samen zijn, dat men elkaars cultuur ook beter gaat begrijpen. En dat elkaars cultuur leren kennen betekent ook een verrijking eigenlijk voor beide partijen. Is dat ook onderdeel van het in dialoog, in het gesprek gaan met elkaar?
Dat denk ik wel. Op hele kleine schaal. Op een individuele schaal. Dus als je iemand beter leert kennen en ook echt ontdekt hoe die ander in elkaar zit en waarom die leeft zoals die leeft of waarom die is zoals die is, dan kan dat niet anders zijn dan een verrijking voor jezelf. Er was in een gesprek gisteren een gesprek met 7 dames van tussen de 50 en de 70 en een jongen van een jaar of 20. En de begeleider van het gesprek die dacht, wat moet dit worden? Die arme jongen. Het is een heel goed gesprek geweest waarvan die jongen zelf zei, ik heb echt gekeken in andere leefwerelden. En ik realiseer me nu hoe anders jullie op straat lopen en boodschappen doen. En hoe belangrijk het is dat je dat ook een beetje van elkaar weet. En hij heeft dat als een ontzettende verrijking ervaren. Nou, dat is een heel klein voorbeeld. Maar die zijn er natuurlijk in grote mate. Ik zie het, jullie zijn heel druk bezig. Je zei het al, morgen is zondag. We gaan lekker uitrusten. Maandag vol frisse moed weer. Heel veel succes met de organisatie en met de vrijwilligers. Wij doen graag mee. Hartelijk dank. En dit was Raymond Labat voor NOS TV in Den Haag.